stadion zit goed vol. Heerlijke omstandigheden voor een voetbalwedstrijd. Ajax dus in dezelfde formatie. Als afgelopen woensdag met Onana onder de lat achterin. Mazraoui, De Ligt, Blind en Tagliafico middenveld. Met Lasse Schöne, Donny van der Beek en Frenkie de Jong voorin. Ziyech, Tadic en David Neres vanaf de linkerkant. Sinds het debuut van Neres bij Ajax wint de Amsterdamse club met Neres 81% van de wedstrijden waarin hij speelt. Tegenover slechts 61% als Neres niet start. Dat is nogal een verschil. De opstelling van NAC is misschien nog wel interessanter. Flink wat wijzigingen ten opzichte van die verloren wedstrijd tegen AZ. Net als eerder dit seizoen toen NAC thuis speelde tegen Ajax een vijfmans achterhoede. Met voor het eerst een basisplaats voor de Fransman Dorian Derviet. Drie centrale verdedigers. Koch, de Amerikaan Palmer Brown en Derviet. Viermans middenveld. Met een basisplaats voor El Alouchi. Geen Kaikai, geen Muren en Castaner als eenzame spits. Zo zal het zijn bij NAC van Leer. De keeper. Onder contract bij Ajax. Maar verhuurd aan de club uit Breda. Frenkie de Jong. Vanzelf. Tadic. De ruimte blijft beperkt daar. Mazraoui. Ziyech. Tegenover Gersbach. Mazraoui. Gelukje. Tadic. Dusan Tadic, van de Beek raakt de paal. Daar waar de hoek ook lastig was, de bal wat onder het lichaam bij Van de Beek. Toch een volle uithaal. De mogelijkheid voor Van de Beek. En Van Leer heeft hulp van de paal. Vrije trap van Schöne. Oh, Van Leer verkijkt zich op die bal. Ziyech. Neres. Geen overtreding van Arnold. Pakt hem wel even aan zijn arm daar. Dat gaat maar net goed daar bij Onana. Toch met die fout tegen Heracles nog vers in het geheugen. Hoekschop Ziyech. Kopbal van De Ligt. Levert geen problemen op voor Van Leer. Tadic. Nu lag er wat meer ruimte voor Ajax. Maar doet het er te weinig mee. Lundqvist. Rosheuvel aan de rechterkant. Hier ingeschakeld. Lundqvist kiest positie. Voorzet niet goed van Rosheuvel. El Alouchi. Rosheuvel. Dat is wel een aardige bal. En hier de kans. Dat moet de goal zijn. Onana redt. Wat een kans zeg voor Castaner. En hier ziet de scheidsrechter geen overtreding. NAC verzuimd om het doelpunt te maken. Castaner moet hier toeslaan. Als Ajax schuttert achterin, Onana redding brengt. En helemaal vrijwillig naar de grond gaat Castaner hier toch ook niet. De Ligt zat er ook nog even aan. En dan dit duel. Waarbij Mazraoui inderdaad niet heel veel verkeerd doet. Al wordt dat natuurlijk nog wel even onder de loep genomen. Geen strafschop voor NAC, maar het had een doelpunt moeten zijn van Castaner. De Ligt. Komt hem in de voeten bij Lundqvist. Gersbach.
Elalucci. Opnieuw de linksback. Gersbach. Goeie bal zeg, Van Arnold. Volgende goede mogelijkheid voor NAC. Nu voor rechtsback Pelen van Arnold. Moet die bal met de binnenkant plaatsen en raakt de bovenkant van de lat. Ziyech. De Ligt. Dat is wel een overtuigende kopbal. Zo is het bij de competitiewedstrijden van Ajax telkens de vraag. Presenteert Ajax zich in Champions League vorm of in Heracles uit vorm? Nou, het zit er nu een beetje tussenin. Maar het zit dichter bij Heracles uit dan bij Real Madrid thuis. Ziyech, Van de Beek. Tadić kwam wel vrij. De Jong. Ruimte zoeken, overtreding van Gianluca Nijholt. En die gaat geel krijgen. Het leek ook niet heel zinvol voor Frenkie de Jong om daar uit te halen. Het wordt Hakim Ziyech. Maar die vindt de muur. Ziyech zegt, gaat daar niet een arm omhoog? Ja, dit is gewoon hands. Dit is met de elleboog slaan naar de bal. Dit wordt een penalty. Kan niet anders. Oliedom natuurlijk als je zo in de muur staat om de bal zo te verdedigen. Derviet gaat dus ook op de bom. Belangrijk moment, want zo makkelijk creëert Ajax de kansen niet in de eerste helft. Dusan Tadić. 1-0 voor Ajax. 14e doelpunt van het seizoen voor topscorer Tadić. Ziyech. De Ligt en de lat. En dat is het laatste wapenfeit van de eerste helft. Kasper Dolberg, hij komt in de ploeg voor Lasse Schöne. Geen wissels bij NAC. Donny van der Beek. Neres. Van der Beek. De Ligt is ook nog hier. Want hij is De Ligt, blind. Dolberg staat even in de weg en deze bal gaat uiteindelijk maar net over. Inzet van Derviet. En Van Leer stond vast. Goeie actie van De Ligt. Derviet weet volgens mij totaal niet wat hij doet daar. De Jong. Ziyech. Dat is een goede bal. Dolberg. 2-0 voor Ajax. Daar is dan weer zijn klasse. Zoals hij ook zijn klasse liet zien met die goal tegen VVV, doet hij dat nu ook. 2-0. Na 8 minuten in de tweede helft. Fijne voorzet van Ziyech. Dolberg niet buitenspel. Achterloos verlengd. En Van Leer is gezien. Weer Ziyech. Hoekschoppen genoeg. En de bal op de paal. Tagliafico. Bal nog binnen. Ziyech. En binnen. Nu zit hij er wel in. Voor de Argentijn. Nico Tagliafico. En 3-0. Eerst ongelukkig. Raakt de paal. Maar als de bal dan opnieuw voorkomt via Hakim Ziyech. Is Tagliafico er daar weer als de kippen bij. Helemaal vrij. Ziyech. Goed aangespeeld door De Jong. Hakim Ziyech met rechts. Tadić. Ja, binnen. Had de bal ook nog voor kunnen geven Tadić, maar uit een vrij lastige hoek. Schiet hij toch hard raak. En maakt hij zijn tweede doelpunt van de middag. 4-0 voor Ajax.
Dusan Tadić. Oh, Dolberg helemaal vrij. Dolberg in de kleine ruimte. Hier is Tadić. Die wordt in de weg gelopen door Dolberg. Ziyech. Tagliafico. Het is wachten op 5. Valeer. Dolberg. En dat zijn het. Zo is het wachten op meer. Want ligt NAC nu echt op de rug. Tadić. Handig voor. Van de Beek ietsje sneller dan Lundqvist. Ziyech van richting veranderd. Daar is 5-0. Van richting veranderd door Eric Palmer Brown. Het wordt nu pijnlijk voor NAC. Tagliafico eraf. Aantal wedstrijden geblesseerd geweest. Tagliafico pas eigenlijk net terug. En Veldman in het elftal. Eerste speelminuten van het seizoen voor Joël Veldman. Lang gerevalideerd. Ook Tadić gaat naar de kant. Ekkelenkamp komt voor hem. Eerste keer dit seizoen dat Ekkelenkamp in de competitie in actie komt. Zie je. Oh, dat scheelt niet veel. Mooie trap. Giovanni Korte. Lundqvist. Kan hij dan nog een goal gaan maken? Onana redt. Ekkelenkamp maakt het nu dan af. Van Leer. Had voor 6-0 moeten zorgen, Jurgen Ekkelenkamp. De schade beperken, dat was de doelstelling voor NAC. Dat is niet gelukt. In de eerste helft bleef de ploeg van Mitchell van der Gaag nog enigszins op de been. Na rust ging het hard. En een scherpe Dolberg wordt het uiteindelijk dus 5-0.